Hallo, welkom bij deze vijfde les van levensbeschouwing. En deze vijfde les, levensbeschouwing 1. En deze les gaat over beeldvorming, zoals je nu in deze grote dikke letters kunt zien. Waarom zouden we het hebben over beeldvorming als het gaat over levensbeschouwing? Dat is wellicht de eerste vraag die we moeten behandelen. En het antwoord op die vraag is natuurlijk dat hoe jij kijkt tegen het leven, hoe je aankijkt tegen jouw eigen leven, maar ook vooral tegen andere levensbeschouwingen en andere religies, dat voor een groot deel bepaald wordt door dingen die je om je heen ziet. Natuurlijk wordt het ook bepaald door hoe jij zelf nadenkt, hoe je zelf in het leven staat, je eigen ideeën, maar ook voor een belangrijk deel door de media om je heen. Kranten, televisie, social media, etc. Ze bepalen voor een belangrijk gedeelte hoe jij aankijkt tegen andere religies. En dat gaat volgens een bepaald proces en dat proces dat heet framing. En wat dat is, dat ga ik in deze les zo goed mogelijk uitleggen. Maar eerst even een korte oefening. Een vraag aan jullie. Schrijf voor jezelf zoveel mogelijk associaties op bij het woord islam. Beelden, woorden, wat komt er in je op als je denkt aan het woord islam? En pak gewoon even een pen en papier. En schrijf zoveel mogelijk associaties die je hebt. Alles wat er in je opkomt. Ja, dus denk gewoon even, waar denk je allemaal aan bij het woord islam? Pauzeer de video even en schrijf zoveel mogelijk voor jezelf op. Ja, totdat je geen enkele associatie meer hebt. Nou, nu je dat gedaan hebt, de volgende opdracht. Ga nu al die associaties een label geven. En dan gebruik je de labels positief, negatief of neutraal. Dus is het een positieve associatie die je hebt bij de islam, een negatieve? Of zit er niet echt een lading aan, is het gewoon neutraal? Dus heb je bijvoorbeeld hoofddoek opgeschreven? Nou, is dat iets wat jij als iets negatiefs ziet? Of juist als een positief aspect van de islam? Of heb je daar niet echt een, is dat meer neutraal? Ga dat even voor iedere associatie die je hebt labelen. Als je dat gedaan hebt, dan tel je ze allemaal bij elkaar op. Hoeveel positieve, hoeveel negatieve en hoeveel neutrale heb je. En kijk dan voor jezelf, is nou je beeld vooral positief, negatief of neutraal? En de kans is waarschijnlijk vrij groot, omdat het een negatief beeld is. Misschien is het niet zo. Het is zeker niet bij iedereen zo. Maar voor het grootste gedeelte van de mensen die dit invullen, die hebben meer negatieve scores dan positieve scores. De vraag is dan natuurlijk, hoe komt dat? Hoe komt het dat wij over het algemeen, als we denken aan islam, vooral denken aan dingen als onderdrukking, geweld. Ik zeg vooral. Ja? Het gaat niet om dat dat nu het beeld is wat we hebben, absoluut niet. Maar dit zijn beelden die bij ons opkomen, die we bijvoorbeeld niet hebben als we denken aan hindoeïsme of boeddhisme, of wellicht ook minder bij het christendom. Waar komt dat beeld nou vandaan? Voor een belangrijk gedeelte heeft dit te maken met hoe de media daarmee is omgegaan. En dat zal ik laten zien hoe dat werkt. Dit is een foto van de oorlog in Irak. En in het midden zie je de foto zoals die gemaakt is door de journalist. En je ziet daarop twee soldaten die water te drinken geven aan een Irakese soldaat. Dus het zijn twee Amerikaanse soldaten die water te drinken geven aan een Irakese soldaat. Excuus. De linker foto, de linker uitgeknipte versie, dat is de foto die Al Jazeera, de Arabische nieuwszender, heeft gebruikt. De rechterfoto is de foto die CNN, dus de Amerikaanse nieuwszender heeft gebruikt. Het valt natuurlijk op wat een verschillend beeld die twee foto's geven over de situatie. Dat hoef ik waarschijnlijk niet uit te leggen. De linkerkant ziet er gewelddadiger uit en de rechterkant ziet er meer uit alsof de Amerikaanse soldaat de arme Irakese soldaat helpt. Wat er nu echt aan de hand is, weten we nog steeds niet. Dat weet je dus ook niet als je naar die middelste foto kijkt. We zouden nog meer moeten weten om precies te weten wat hier aan de hand is. Maar dat deze linker er agressiever en gewelddadiger uitziet dan de rechter, dat spreekt voor zich.
Dus dit is hoe een voorbeeld van framing. Dus letterlijk hoe een frame, een kader, bepaalt hoe je een situatie interpreteert. Een ander voorbeeld. De verkiezingsstrijd tussen Barack Obama en John McCain. Dit was de eerste verkiezingsstrijd die er was in Amerika. Verliep op deze manier. Dat je zou denken, een verkiezingsstrijd zou moeten gaan vooral over de inhoud. Dus inhoudelijke argumenten. Wat zijn je plannen voor de zorg in Amerika? Wat zijn je plannen met de defensie, et cetera? Het debat ging voornamelijk over deze twee onderwerpen. Ze hadden ontdekt dat Barack Obama mogelijk Arabische of islamitische roots had in zijn familie. Nou, als je dan een leuk de woorden, de letters een beetje omdraait, staat er ook nog Arab. Dus dit is iets wat je, als je dit ziet in de media, natuurlijk hartstikke goed onthoudt. Wat tot de verbeelding spreekt. En dit is waar een groot gedeelte van de discussie over is gegaan. Barack Obama moest zijn paspoort laten zien, et cetera. Nou, zijn geboortedocument tevoorschijn zien te toveren om aan te tonen dat hij wel een echte Amerikaan was. Aan de andere kant van het kamp hebben de Democraten het debat, het verkiezingsdebat, geframed over John McCain als zijnde dat hij veel te oud is. Hij was 74 op dat moment, maar hij leek volgens velen eigenlijk wel 174. Ja, dus het was John McCain was veel te oud om het land te kunnen leiden. Je kunt je afvragen of dat precies het debat is wat er gevoerd moet worden bij een verkiezingsstrijd. Nou, voorbeeldjes over onze eigen samenleving. Wat natuurlijk het eerste te binnen schiet is wellicht Pim Fortuyn. Het woord islamisering is door hem bedacht. Het woord islamisering bestond nog niet voordat Pim Fortuyn zich in het debat ging mengen. Het woord is door hem ontdekt, als het ware, of in het debat gegooid. Los van of dat nou goed is of niet, dit is een voorbeeld van framing, omdat islamisering daarmee direct iets werd waarover gesproken moest worden. Er waren voorstanders, mensen die zeiden ja, er is islamisering. Er waren tegenstanders, nee, er is geen islamisering. Er waren voorstanders in de zin die zeiden, ja, islamisering, dat is iets slechts, daar moeten we iets aan doen, hè, wat Pim Fortuyn natuurlijk vond. En anderen zeiden, nou, islamisering is helemaal niet per se zo erg. Er zijn wel radicale uitwassen binnen de islamitische cultuur, maar we moeten er niet zo druk om doen. Met andere woorden, het woord was een onderwerp van discussie. Los van het feit of dat nou een echt bestaand fenomeen is. Waar gaat het eigenlijk over als we het hebben over islamisering? Over hoeveel mensen gaat het? Is het eigenlijk wel een probleem? En dat is de discussie die nauwelijks gevoerd is. Ja, het is islamisering werd een onderwerp waarover gesproken moest worden. Dus de agenda werd hiermee bepaald. Dat is een andere vorm van framing. Ja, dus door het woord islamisering, iets wat we allemaal heel goed kunnen voorstellen, hè, het is als een soort globalisering of een ander vergelijkbaar, modernisering, vergelijkbaar proces. Het is iets wat we voor ons kunnen zien en daarmee bestaat het ook. Ja, dus daarmee is het probleem gecreëerd en moeten we erover praten. Nou, Geert Wilders is natuurlijk een ander voorbeeld die de meester is, zou je wel kunnen zeggen, van framing. Hier zie je een andere manier waarop framing ook plaatsvindt in de media of door politici. En dat is door een soort tegenstelling te creëren. Los van het feit of die tegenstelling wel of niet bestaat. Ja, meer veiligheid, minder immigratie zien we hier aan de rechterkant. Blijkbaar, wat dit dus oproept, is dat die twee met elkaar verbonden zijn. Minder immigratie betekent automatisch meer veiligheid. En meer immigratie zou natuurlijk minder veiligheid betekenen, volgens deze logica. De vraag is natuurlijk of dat zo één op één logisch klopt. Er is ongetwijfeld een samenhang. Hè? Die moet er ook zijn, anders dan gelooft niemand het. Het frame, je zou ook kunnen zeggen meer bomen, minder immigratie, maar daar zit uiteraard geen logisch verband tussen, dus dat zal niemand accepteren. Maar de tegenstelling is natuurlijk heel zwart-wit hier. Ja, er is wellicht een verband, maar hoe groot dat verband is, hoe sterk dat verband is, dat is allemaal niet helder. Nou, een ander voorbeeld is hier links,
de vrijheid of islam. Hè? Dat is natuurlijk eenzelfde manier van een tegenstelling creëren. Ja? Of islam of vrijheid. En het is aan u om die keuze te maken. Natuurlijk is de werkelijkheid wel iets gecompliceerder dan dit. Ja, dus dit is hoe het werkt. Tegenstellingen creëren is een hele sterke manier van een debat framen. En dit zijn dus redenen waarom wij denken, als wij denken aan islam, dat we denken aan onvrijheid, gebrek aan vrijheid. Ja? Vrouwen kunnen niet meer met blote benen over straat, want dan worden ze aangezien voor slet en hoer en dergelijke. En wij associëren, sinds dat dit geïntroduceerd is, de islam en immigratie ook als een veiligheidsprobleem. Goed. Nou, dit voorbeeld kennen we natuurlijk allemaal onlangs, waar het op dezelfde manier gebeurd is, waar de Marokkanen zijn geframed als zijnde het probleem waar we nu iets mee moeten. We komen daar zo nog op terug. Nou, en om te laten zien dat het niet alleen maar gaat over Geert Wilders uiteraard en ook niet alleen over de islam. Het werkt op over alle levensbeschouwingen, op allerlei manieren werkt dit zo. Ja, dus dit is een voorbeeldje van een cartoon waar je de Bijbelbelt, de christelijke orthodoxere gordel in Nederland, wordt gezien als mensen die zichzelf opsluiten tegen de moderne medische wetenschap. Ja, dus het is of religie of vooruitgang. Ook een soort tegenstelling die hier gecreëerd wordt. En de werkelijkheid is natuurlijk veel complexer. Dus framing is niet alleen iets wat tegen islam of wat dan ook gebeurt. Nee, het is iets wat voortdurend aan de hand is. En het is goed om dat te beseffen, hoe dat werkt. Nou, even de theorie daarover. Radheiser en Van der Stoep zeggen in het artikel wat we op Netschool hebben geplaatst, dat framing dus werkt doordat we een frame, als het ware, over de werkelijkheid leggen. Het is een denkkader om de wereld begrijpelijk te maken. Ja? Dus je hebt een kader in je hoofd als een soort fotografie om de complexe werkelijkheid wat overzichtelijker en begrijpelijker te maken. Het is als een soort landkaart, zou je kunnen zeggen. Een soort versimpeling van de werkelijkheid, zodat je je makkelijker kan bewegen. Zodat je dus makkelijker een mening kan vormen. Makkelijker weet wat je te doen staat. Meer dan dat is het ook niet. Dat is belangrijk om te beseffen. Het is een landkaart, het is niet de werkelijkheid. En vaak vergeten we dat vrij snel. Dan zeggen we dingen als de islam is een gewelddadige godsdienst. Terwijl het wellicht wat gecompliceerder ligt dan dat. Nou, volgens Radheiser en Van der Stoep zijn er 4 frames vooral in de media aanwezig. Over, als het gaat over godsdienst. En dat zijn deze 4 frames. De eerste is religie is achterlijk. En dat wil zoveel zeggen als ze zijn nog niet helemaal ontwikkeld. Mensen die religieus zijn, net als dat is zoals we dat konden zien in de vorige slide. Religie blijft achter bij de werkelijkheid, bij de moderne vooruitgang. Ja, ze denken nog dat iets een straf van God is, bijvoorbeeld. Zo wordt er vaak geschreven over religie. Ja, dus religie als achterlijk is een frame wat veel gebruikt wordt. De tweede is religie is nuttig. Ja, wordt ook door veel ongelovige mensen gebruikt. Ik geloof zelf niet in God, zeggen mensen. Maar het is wel goed voor mensen. Het helpt ze wel om te gaan met moeilijke momenten in het leven. Het helpt ze wel om zin te geven aan het leven. Het helpt ze wel om iets goeds te doen voor de wereld. Ja, dat is dat frame. Dus religie als iets wat wel zin heeft voor mensen, wat nuttig is. Denk bijvoorbeeld ook aan de verschillende definities die we in les 1 hadden over religie. De definitie van religie als de functionele definitie. Dat sluit daar heel erg bij aan. Nou, een derde is religie is onderdrukkend. Eentje die we bij islam veel gebruikt wordt. Maar bij veel orthodoxe religies wordt dat veel gebruikt. Religie onderdrukt vrijheid. Is dat vaak. Hè? Onderdrukt de vrijheid van vrouwen of de vrijheid van vrij denken, vrijheid van meningsuiting. En de laatste is religie is gewelddadig. Ook een frame wat we veel zien voorkomen. Nou, andere manieren waarop ook frames gebruikt worden, of andere frames die gebruikt worden in media, zijn bijvoorbeeld de frame van conflict. Vaak worden verhalen, nieuwsberichten op een manier van
conflict beschreven. De een versus de ander. De ene stam tegenover de ander. Het ene land tegenover de ander. En nou ja, ook daar is vaak de werkelijkheid nog wel een stuk complexer. Als we bijvoorbeeld denken aan Syrië, het moment op dit moment wat nog steeds actueel is, dan gaat het altijd over de rebellen versus de overheid. Nou, de werkelijkheid ligt een stuk complexer dan dat. Er zijn groeperingen die ergens tussenin zitten. En het is dus een te simpele manier om ernaar te kijken. De andere is één versus de rest. Dat is ook iets wat we veel zien in de kranten. Sla de Telegraaf bijvoorbeeld maar eens open. Daar zien we dat heel vaak. Dat één dapper iemand opstond tegen onderdrukking van de meerderheid. Dat is ook een manier om de werkelijkheid te framen. En helden en schurken. Iets wat we vooral veel zien natuurlijk in Hollywoodfilms. Maar dat heeft ook zijn invloed wel op de media. Ja, the good guys versus the bad guys. Wie zijn de goede en wie zijn de slechterikken? Het is vaak heel erg moeilijk om dat echt zo te benoemen. Wie zijn nou de goeierikken en wie zijn de slechterikken? Iedereen heeft vaak wel iets van beide in zich. Nou, hoe komt het nou dat deze frames, zo over vooral die vier over religie, die zijn goed om te onthouden. Hoe komt het nou dat die vier frames zo aanwezig zijn? Volgens Radheiser en Van der Stoep heeft dat te maken met het feit dat de nieuwsmedia eigenlijk stammen uit de verlichting, het tijdperk van de verlichting, waarin mensen zelf na gingen denken, zelf de werkelijkheid gingen beschrijven, de macht gingen bekritiseren. Dus dat is ook de tijd waarin de pers, de vrije pers, opkwam. En volgens hun zijn dus veel mensen die, veel journalisten, veel mensen die actief zijn in de media, zelf niet altijd, vaak niet religieus. Dus het zijn vaak mensen die een niet-religieuze achtergrond hebben en daarmee ook deze beelden hebben over religie. Dus zo sijpelen die dat soort beelden toch wel in het nieuws in. Het is dus ook interessant om eens te kijken naar religieuze kranten bijvoorbeeld. Daar is de beeldvorming over religie vaak weer heel anders. Goed. Een voorbeeldje om even te kijken hoe dat gewerkt heeft. Het zal op zich inmiddels wel vrij duidelijk zijn, maar 9/11 is natuurlijk het meest voor de hand liggende voorbeeld. Ook omdat daarmee ons beeld over de islam echt fundamenteel definitief veranderd is. Wat is hier gebeurd? 9/11 is vooral in de media als een religieus probleem geduid. We hebben het vooral gezien als een probleem van de islam versus het Westen. En het Westen was natuurlijk voor Amerikanen dan het christelijke Westen. De Christian values had Bush het altijd over. Een religieus probleem. Ja, en dat zorgt er dus voor dat we het beeld hebben gekregen van religie en geweld zijn twee dingen die met elkaar samengaan. De islam, het was een islamitische aanval. De mannen waren islamitisch, dus was het een islamitische aanval. En dat klopt in die zin dat de mensen absoluut religieuze motieven hadden voor de aanslag. Ja. Het had te maken met hun idee over de jihad. Zij vonden dat het Westen, het vrije Westen, moest worden aangevallen. Maar is daarmee de islam een religieuze of een gewelddadige religie? Dat is natuurlijk zeer de vraag. Wat blijft er nu buiten beeld door dit frame, is dat het ook een politiek aspect had. Ja. Het had ook zeer veel te maken, de motieven, als je gaat onderzoeken naar wat de motieven waren van de daders in 9/11 om die vliegtuigen, die gebouwen in te vliegen, zat een sterk politiek aspect aan. Dat had ook heel erg te maken met een vergelding voor militair optreden in het oosten, in Saoedi-Arabië, in allerlei andere landen. En het was daarmee een vergeldingsactie. Een ander aspect is natuurlijk het economische aspect, wat ook een groot onderdeel heeft gespeeld. Het feit dat de daders vonden dat Amerika veel te dominant is op economisch gebied in de wereld en ten koste van arme landen als Pakistan, Afghanistan, etc. Mensen die achterblijven bij de wereldhandel. Ook dat was een motief, maar dat zijn niet de motieven die sterk benadrukt zijn. Vooral het religieuze probleem is naar voren gekomen. En dat is natuurlijk ook begrijpelijk in die zin dat het veel meer een wij-gevoel geeft voor de Amerikanen. Het was een frame wat Amerikanen veel meer helpt om betekenis te geven aan het erge. Je kan de vijand heel erg buiten jezelf leggen. Zodra het over politiek gaat en over economie, ja, dan ben je in zekere zin, zou je kunnen zeggen, ook schuldig als Amerikaan. Dan wordt de schuldvraag ook bij jou neergelegd. Dan hebben jullie ergens natuurlijk niet voor die aanslagen, laten we wel wezen.
Maar er worden wel vragen gesteld over, ja, zijn we verantwoordelijk voor het onrecht in de wereld? En door het als religieus te bestempelen is dat niet zo. Ze hebben een andere religie dan wij. Het is wij versus zij. Het is overzichtelijk, is fijn en het is beter te begrijpen. Goed, nou, de vraag is natuurlijk, kunnen we dit verschijnsel, moeten we dat tegengaan? Moeten we dit oplossen? En ik heb oplossing tussen aanhalingstekens gezet, omdat dat natuurlijk maar gedeeltelijk waar is. Enerzijds is het niet iets wat we moeten oplossen. We hebben nou eenmaal kaders nodig om de werkelijkheid te begrijpen. Het belangrijkste is dat we goed snappen dat het niet hetzelfde is als de werkelijkheid. Ja, dat wat er in de krant staat, wat we lezen, wat we zien op tv, hoe de werkelijkheid gevormd wordt door de media, dat dat een beeld is en niet meer dan dat. Het is niet de werkelijkheid. En voor jezelf zou je dus, als je je beeld goed wil vormen, echt zelf op zoek moeten gaan naar de bigger picture en naar details, belangrijke details. Wat wordt er niet gezegd? Welke vragen worden er niet gesteld door de journalist? Dat zijn dingen die je jezelf kunt afvragen. Wat ook kan helpen is om meerdere frames naast elkaar te gebruiken. Dus die eerdere frames die ik heb laten zien. Ja, het wordt nu heel erg als religie, als gewelddadig. Maar zouden we ook het politieke frame er eens naast kunnen leggen? Wat zien we dan als we het helemaal als politiek probleem analyseren? Wat zien we dan? Ja, dus meerdere frames naast elkaar gebruiken. En verder kijken, vragen stellen. Dat is belangrijk. Stel vragen, stel kritische vragen. Is dat wel zo? Hoe komen ze erbij? Waar is het op gebaseerd? Wie zegt dit? Dat zijn belangrijke kritische vragen. Nou, mocht je ooit in het, zelf in de media terechtkomen, in het publieke debat. Kijk, een journalist die zal natuurlijk goede vragen moeten stellen. Maar wat er in de politiek vaak gebeurt als reactie op frames, zijn twee dingen. Eentje is een counterframe. En dat hebben we vooral gezien bij het debat over hoofddoekjes. Wat ook dankzij Geert Wilders met zijn kopfoldertax is geïntroduceerd. Hoofddoekjes waren een probleem, symbool van onderdrukking. Wat veel islamitische vrouwen toen gedaan hebben, is gezegd, nee, hoofddoekjes zijn niet een symbool van onderdrukking, ze zijn een symbool van vrijheid juist. Ze zijn een symbool van een vrouw die kiest om niet als seksueel object gezien te worden. Ik kies ervoor om een hoofddoekje te dragen, omdat ik zelf wil bepalen wie van mijn schoonheid mag genieten. Dat is een manier om een andere duiding dus te geven aan zo'n frame. Het kan een positievere lading geven. Het probleem is dat natuurlijk nog steeds je daarmee erkent dat hoofddoekjes dus een onderwerp is waar we over moeten praten. Net zoals ik eerder zei over islamisering. Het is dus blijkbaar een probleem waar we een mening over moeten hebben. Als je het daar niet mee eens bent, en dan kom ik bij het tweede punt. Als je denkt, ja, er wordt nu een probleem gemaakt over hoofddoeken. Maar is dat eigenlijk wel een probleem? Dan is de slimste strategie, en je ziet het heel veel gebeuren bij de politiek, is om het gesprek te veranderen. In de serie Mad Men, zoek het maar eens op. Er is een hele leuke aflevering over hoe dat gegaan is in de tabaksindustrie. Toen op een gegeven moment ontdekt werd dat roken slecht voor je was. Dat je daar enge ziektes van kon krijgen. Wat heeft de tabaksfabrikanten waren natuurlijk, zaten met hun handen in hun haar. Want die dachten, ja, daar gaat onze verkoop. Wat toen de reclameindustrie gedaan heeft, is het advies gegeven. If you don't like what they say, change the conversation. Dan gaan we het gewoon niet meer hebben over gezondheid. Dus je kunt tegenin gaan en je kunt zeggen, nou, het valt allemaal wel mee met die gezondheidsrisico's. Maar als helemaal duidelijk is dat het niet zo is, dan moet je het er gewoon helemaal niet meer over hebben. Ga het hebben over hoe stoer roken is, of hoe mooi roken is, of hoe geweldig het is, of hoe heerlijk het is om te doen, en wat voor vrijheid het je geeft. Dat is wat de reclame gedaan heeft. En daarmee is natuurlijk roken nog steeds een geweldig, populair verschijnsel. Ja, dus dat zijn manieren die je kunt herkennen in de media om om te gaan met zo'n frame. Dus hoe mensen niet gevangen willen worden in een frame. En de belangrijkste strategie is dus om het gesprek te veranderen. Nou, om te sluiten, een oefening, een denkoefening voor jullie. Stel je voor, je hebt een multiculturele klas en je merkt het onderwerp leeft. Kinderen hebben het over. We gaan dus even terug naar de 19 maart, waarin Geert Wilders zijn uitspraak heeft gedaan over minder Marokkanen. Je merkt dat de kinderen in je klas het erover hebben.
En er zitten verschillende leerlingen in, Marokkaanse leerlingen, autochtone leerlingen, van alles door elkaar. Mensen hebben verschillende meningen erover. Hoe zou je het onderwerp behandelen? Dat is een denkoefening die we in de klas gedaan hebben, in subgroepjes. Bedenk nu voor jezelf eens even, wat zou je doen? Zou je het wel behandelen? Zou je het niet behandelen? Vind je het juist dat je het moet negeren? Of denk je dat je het juist, moet je de juiste aandacht aan besteden? En hoe zou je dat dan doen? Denk daar eens over na en schrijf er eens wat dingen op, over op voor jezelf. Dan geef ik hierna een aantal tips over hoe je ermee om zou kunnen gaan. Nou, er is geen één goed antwoord om hoe je met zo'n situatie om kan gaan. Laat dat duidelijk zijn. Maar ik kan wel algemene tips geven. Als je merkt dat het leeft, je merkt dat leerlingen het erover hebben en ze hebben er ook verschillende meningen over. Heb het er zeker over. Besteed er even tijd aan. Het is volgens de waardeeducatie, zoals we in les 4 hebben gehad, zoals Vögelers en Klaassen bijvoorbeeld in hun tekst zeggen, dit zijn gouden momenten om leerlingen iets bij te dragen, iets aan te leren over waarden en normen. Het is een mooi gouden moment eigenlijk. En dan is jouw rol als gespreksleider essentieel. Nou, een paar tips voor jou als gespreksleider. Zorg dat iedereen aan het woord komt. Ja, dus waarschijnlijk zijn er altijd degenen die het snelst een woordje hebben. Die kunnen eerst hun woord doen. Maar laat mensen rustig uitspreken. Laat iedereen aan het woord. En geef vooral ook anderen het woord. De mensen die het meest afwijkende mening hebben over dit soort situaties, kunnen juist een gesprek heel erg in een verfrissende, goede kant brengen. Kunnen net een aspect belichten wat ook jij misschien als docent zelfs bent vergeten. Ja, dus laat iedereen aan het woord. Vraag echt aan alle leerlingen, hoe zie jij dit? En wat je kan doen, is ook om ze dat eerst zelf even op te laten schrijven. Hoe vind jij zelf wat hier aan de hand is? Wat vind je zelf van deze situatie? Wat zijn jouw gevoelens erbij? Ja, dat kun je nog doen. Dus laat ze eerst voor zichzelf even rustig individueel over nadenken. Dat kan heel erg helpen om ook zeker bij heftige onderwerpen waar veel heftige discussie over is, om even wat rust te brengen. Dus laat het ze voor zichzelf opschrijven en vervolgens laat iedereen rustig aan het woord. Zorg voor een goede, rustige gesprekssfeer. Vraag vooral veel door. Ja, vraag dus vooral ook, oké, waarom denk je dat? Hoe kom je daarbij? Wat maakt dat je dat vindt? Waar baseer je dat op? Ja, zodat je als docent ook kan zien of dat een eenzijdig beeld is, of er feiten niet kloppen die gebruikt worden. Maar vraag vooral ook naar hoe wordt iets beleefd en hoe wordt iets gevoeld. En dat kan vaak net anders liggen als wat mensen hun mening is. Ik hoor vaak leerlingen die zeggen, ja, ik heb Marokkaanse kinderen in de klas, maar die vinden het zelf allemaal wel prima. Die doen niet zo moeilijk daarover, dus is het ook geen probleem. Maar hoe iets beleefd en gevoeld wordt, dat kan heel anders zijn. Ja, dat is natuurlijk ook vaak, nou ja, je wil je gezicht niet verliezen in de klas. Dan is het ook stoer om te zeggen dat je het prima vindt. Maar ondertussen merk je dat het wellicht wat anders zit. Ja, dus vraag, hoe is het dan voor je? Wat voel je daarbij als je dat ziet op tv en Geert Wilders zegt dat? Hoe voelt dat voor je? Word je dan boos, ja of nee? Of moet je erom lachen? Nou, en zelf, jouw taak als docent is het natuurlijk om al die visies die naar voren komen, om die in een bredere context te plaatsen. Ja, laat verschillende aspecten van de zaak zien. We kunnen er ook zo naar kijken. Maar heb je hier aan gedacht? Ja, heb je gedacht aan waarom hij zoiets zou doen? Waarom denk je dat hij dat zou zeggen? Wat zou hij daarmee willen bereiken? Ja, en hoe zou het voor Marokkaanse kinderen zijn om dit te zien, denk je? Hoe zou het voor Marokkaanse ouderen zijn? Wat denk je dat er op straat gebeurt nu? Ja, dus probeer verschillende perspectieven, met verschillende kanten van de zaak de context te verbreden. En belangrijke les, denk als het gaat over waardeeducatie, is natuurlijk deze. Dus dat je ze ook helpt om bewust te maken van die framing die er dan plaatsvindt, hè? Dus voor generalisaties. Dus maak ze bewust van het feit dat er een tegenstelling wordt gecreëerd, dat het waarschijnlijk de werkelijkheid complexer is dan het beeld wat er ontstaat. En dat is jouw taak als docent, om dat te doen. En hoeveel tijd je eraan besteedt, dat is natuurlijk helemaal aan jou en dat hangt af van de situatie, van je les. Maar het belangrijkste is, merk je dat het speelt, merk je dat het leeft,
besteed er in ieder geval even aandacht aan. En het hoeft niet per se lang te duren. Hè. Met 5 à 10 minuten kun je prima een gesprek hierover hebben. Nou, een laatste tip is nog de volgende website van leraar24.nl. Er staan een paar mooie tips op deze pagina over hoe je kan omgaan met nieuws en media in de les. Als kinderen iets gezien hebben op tv, leerlingen, hoe kan je daar aandacht aan besteden? Hoe kan je daar ook gebruik van maken met video, met krantenberichten, etc. Leuke extra gratis tips. Dat was les 5 over framing. Belangrijkste dus. Het is een denkkader. Het helpt je om te kijken naar de werkelijkheid. Maar het is niet hetzelfde als de werkelijkheid. En onthoud goed welke frames er vooral in de media veel plaatsvinden als het gaat over religie. Veel succes met leren. Tot ziens.